Nou, als ik het zo zie, dan ben je hier heel wat van plan bij de Groen in Dokkum. Maar als ik hoor het stek heen zie, dan is er nog net zo vol van te zien. Dus misschien mag ik maar even helpen. Zo. Mooi voort, Marisa. Nou, goeie. Wat heb je me bij? Wij maken hier een prachtige tuin op ons plein. Is het plan, hè? En is er ook iets wat ik doen kan? Doe mij eens wel even mij helpen. Wil je even mij helpen? Nou, Ja, zeker. nou, kom op. Wij willen dus met de buurt en met de mensen die hier in het pand zitten, een soort park hiervan maken. En we hopen dus dat mensen dus ook in hun eigen tijd denken van dat ik wil wel doen in de tuin. Die kunnen dan bij ons komen. En uiteindelijk willen we hopelijk de hekken openzetten overdag. Zodat mensen ook een beetje kunnen dwalen door het park in wording. Ja, dat is de bedoeling. Met fruitbomen en er komt een moestuin. Dus als mensen denken, nou ik wil wel een beetje tuinieren. Dan kan je ook bij ons met de moestuin aan de slag.